Ja, je nieuwe single geschreven door, ik zou bijna zeggen, de familie Kast. De familie Kast, ja. Net als de vorige single weer René samen met Erika. Dus ja, en weer doet hij het erg leuk. Nou kregen we een heleboel vragen van mensen die zeiden van ja, Dorette ziet er in die clip zo anders uit. Zie ik er anders uit? Nou, misschien wel. Ik ben ietsjes afgevallen. Maar misschien ook omdat ik gewoon erg lekker in mijn vel zit op het moment. Dat mensen ik denk dat je het uitstraalt als je goed in je vel zit. Dus nou, ik heb toch het een en het ander meegemaakt de laatste paar jaren. En ik moet zeggen dat het echt het laatste jaar in één keer echt weer helemaal uit het dal klimt. Dus dat is echt hartstikke leuk. Mij ga ik trouwen. Dus ja, ik ben gewoon helemaal ik ben gelukkig. Na 4 keer te wisselen van locatie, 4 keer wisselen van trouwen, auto en van jurk en weet ik het wat allemaal, is nu alles in kannen en kruiken. Dat moest ook, want het is 30 mei gaan we trouwen. En eigenlijk pas is vorige maand hebben we echt zo van oké, nou nu, zo gaan we het doen. En zo houden we het ook maar, want nou ja, als het aan mij ligt heb ik volgende week alweer een andere locatie, dus het wordt helemaal niks. Heb jij al stiekem een liedje klaar liggen voor jouw man? Nee, dat ga ik ook echt niet doen. Ik ga op mijn eigen bruiloft niet zingen. Ik ga op mijn eigen bruiloft gewoon gezellig handjes schudden. En genieten van collega-artiesten die dan een liedje voor ons zingen. Ja, nou ja, de Harte 10 zal er zijn. Kunnen we er goed mee overweg. Nou ja, René Kast en zijn vrouw Wendy. Arjan Veneman. Adriaan Drost. Nou, noem op. Zijn er nog meer, dus... Ja, de nieuwe single net uit, draait als een tierenlier. Maar al stiekem weer plannen voor een volgende single? Nou, het is heel leuk. We hebben het plannen zitten maken, dus er komt wel weer wat nieuws aan. Ja. Wil je er al wat over kwijt? Nee.